Ik ga om de 14 dagen naar VV Lemmer, waar ik samen met Jan Andrea een verslag maak van de thuiswedstrijden van VV Lemmer. Dat is derde klas KNVB. En hoe lang ben je als sportverslaghouder? Nou, pakweg een jaar of 11, denk ik. Ik was 80 toen ik begon bij, op uitdrukkelijk verzoek bij Radio Lemsterland. En ik heb daar mijn eigen programma Piet Praat met opgebouwd. En ik heb al aardig wat mensen bij me gehad. En vanmiddag praten we natuurlijk over een uniek geval. Want het is toch uniek als je amateur sportverslaggever bent, dat je door de familie in staat wordt gesteld Sir Epke Zonderland, het goudhaantje van de familie, te interviewen. Dat vind ik uniek. Want welke man van 91... Heb je überhaupt wel een sportverslaggever van 91 in Nederland? Ik geloof dat ik de enige ben. Dat denk ik ook. Nou, dan ben ik ook uniek. Ja, dat ben je wel zeker. Ja. Niet alleen het weer, ook de blues en ook de rest. Ik hoor vandaag alles buiten, wat normaal de boel verpest. Lange leden dat het leven zo mooi glazen zag. Op deze prachtig mooie dag. Op deze prachtig mooie dag. Dan had je nou niet moeten doen. Dan had je nog niet moeten doen. Ja. Zeg, we gaan er even een mooi interviewtje maken. Hè? Prachtig. Het mooiste van je leven. Ja. Beste luisteraars, vol trots en met heel veel plezier schakelen wij nu vanuit Studio Lemsterland over naar onze oudste en legendarische sportverslaggever van Nederland. Voor u, Piet Burgers, met zijn programma Piet Praat Met. Ik ga even terug naar de jaren 7, denk ik. En toen kwamen we bij elkaar. Toen had ik Herre, Johan en Epke. Zo moet ik het zeggen, hè? Klopt, goede de oudste. Ja. En wat ik toen zo leuk vond, in die eerste uitzendingen, dat Johan en Herre aan het woord waren en dat er zo'n klein piepeltje zat en die zat maar wat voor zich eigen uit te kijken en te lachen. Ja, je weet het, hè? Ja. Je weet het, hè? Ja, hij zat daar en ik keek hem maar aan. Ik denk, wanneer zal die jongen nou eens zeggen? En ik dacht, hij heeft van zijn broers de opdracht gekregen, als je je mond open doet, kaperknoppers. Ja. Dat dacht ik. En er is niks veranderd. Er is niks veranderd. En dus telkens 1-2 jaar verder kwam ik weer op een hoger podium, op een groter toernooi. En nu zit het hoogtepunt. Ja, hè? Het is het hoogtepunt, hè? Ja. Nog niet natuurlijk. Want er is natuurlijk altijd nog dat je over 4 jaar terugkomt, hè? Hey, ja. Want er is nog een hoogtepunt. Ja, klopt. Ja, maar ik neem aan dat wanneer je over 4 jaar weer naar de Olympische Spelen gaat, dat ik dan wel met mijn neus omhoog zal liggen, denk je niet? Als ik kijk naar 7 jaar geleden, dan is het niet heel veel veranderd volgens mij. Dus volgens mij komt het goed. Ja. Maar dan zou het natuurlijk leuk zijn als we 4 jaar verder zijn en ik ben nog bij Radio Lemsterland te doen. Misschien krijg ik wel de zak, weet je veel. Dan zien we elkaar natuurlijk weer terug, hè? Uiteraard. Dan zien we elkaar weer terug. Vader en moeder, zuster en broers, Epke. Mijn dag kan niet meer stuk. En dit was echt de dag van mijn leven. Ik dacht Simmerwaar, simmerwille, simmerwarmte, huurt en temperatuur om en bij de 24, 26 graden in. Simmerwaar, ik in uw provincie en wat is het dan prachtig. En dan kun je boeten wezen en dan kun je boeten alles van. En alles wat georganiseerd wordt, ik het komende Pinksterweekend, het ziet er fantastisch uit.
We hadden deze mooi niet lang op wachtje, maar dan is het X4 en dan heb ik wat. Simmerwaar. Ja. Ah, heerlijk. Nee, gezicht meneer, jongen. Wat mooi weer. En dan morgen. Morgen doe je maar zinnen. Flink wat zinnen ik. En hege temperaturen. Ja. Maar de morgen, we weer even in het waarschuwen.